We voelen het allemaal. De wereld die je bewandelt verandert, zowel voor jou als voor mij. De economie, de planeet, de gehele maatschappij. De technologische vernieuwing is vaak de kracht die drijft. Wie of wat past zich aan en blijft en wat is hetgeen dat dan verdwijnt? Wat komt er op ons af de komende jaren en hoe zullen we het digitaal vertalen naar zowel professioneel als persoonlijke verhalen? Laat ons luisteren naar deskundigen die ons een glimp van de nabije toekomst gunnen. Hallo, hallo. Welkom bij Inspire on Air. Spoken word artieste Hind El Jadid lichten al een tipje van de sluier. We willen jullie weer meenemen naar de nabije toekomst. En samen bekijken we de veranderingen die op ons afkomen. Want wat is nu de plaats van de mens in onze hybride wereld? En hoe moeten bedrijven hiermee omgaan? Het zijn maar enkele van de vragen die we voorleggen aan een panel van boeiende experts. Als het gaat over de plaats van de mens in deze gedigitaliseerde wereld, is het zeker uitkijken naar de visie van de Engelse specialiste Nicola Millard. Zij is straks onze gast. Maar we gaan eerst spreken met het volgende trio. Dat is terug die humanistische reflex. In plaats van alles te proberen waarderen op het hyperpersoonlijke, is het een interessante denkoefening om te kijken welke waarden zitten we als we wederkerig beginnen redeneren. Als je 20.000 volgers hebt, je hebt 50.000 volgers, je hebt 100.000 volgers, dan ben je waardevol omdat je een community aanraakt, hebt die bepaalde mensen niet meer kunnen bereiken. Het heeft te maken met de mensen van Telenet, het heeft te maken met een engagement, een passie, een wil om de zaken beter te doen. Hoe beleef je die waarden? Het is door wat je doet, niet door wat je zegt. Hannes, Anne, Fredo, welkom in onze studio. Gaat het met jullie? Prima, dank je wel. Supergoed. Alles in orde? Alright. Hey, Hannes, als social media expert onderzoek jij het gedrag van jongeren in de hybride wereld. Leven zij nu echt in de metaverse, zoals dat woord het zegt? En misschien ook eventjes uitleggen wat de metaverse juist is voor degenen die het niet weten, inclusief ik. Ja. Dat is meteen een heel moeilijke vraag natuurlijk. Wat is de metaverse? I know. Veel mensen denken dat dat iets is waar je een bril voor nodig hebt, zo'n virtual reality bril. Nee. Dat is helemaal niet waar. Eigenlijk, de metaverse is eigenlijk gewoon al heel hard aanwezig in ons leven, overal. Zij het via platformen in Roblox of via augmented reality in Snapchat en Instagram. Ja. Maar evengoed... om ons leven te bepalen. Ik had er net met Fredo erover gepraat en hij gaf eigenlijk een fantastisch voorbeeld van zijn kinderen. Ah ja? Vertel. Mijn kinderen zijn 10 en 12 en hun leven speelt zich voor een groot stuk af online. Zoals veel van onze kinderen waarschijnlijk. Okay. Die doen aan betekenisgeving en zingeving online. En het mooiste gesprek dat ik had met mijn zoon, 10 jaar, over rouw en afscheid nemen, was bij het overlijden van zijn favoriete YouTuber, Technoblade. Ook, Dat was op de verhuisdag van mijn ouders in huis. Die dachten dat hij aan het rouwen was voor de verhuis, maar dat was niet zo. Dat was zijn YouTuber was gestorven. Okay. Dus daar gebeuren dingen. En die gebeuren echt, ook al is het maar een YouTuber die hij nog nooit had ontmoet. Ja, voor hen is dat echt, hè? Natuurlijk. In die zin leven die al in een soort versie van de realiteit waarin dat digitaal en online totaal niet meer uit elkaar te houden is. Het bepaalt hun hele leven bijna. Dus ze zijn altijd online. Het heeft heel veel voordelen. Ze hebben een Zwitsers zakmes in hun zak zitten. Ze gebruiken het om samen huiswerk te maken. Langs de andere kant is er ook de grote impact die TikTok heeft. Het was recent, ik denk vandaag nog in een iets, dat studenten gerankt worden op basis van een foto op TikTok. Dus online bullying is een heel groot deel van veel van de kinderen hun leven. Ja. Het is overal, ja, tuurlijk. Het heeft immense impact, maar ook in a good way. Ja, Fredo, jij bent media- en technologie-specialist. Hoe kijk jij daarnaar, naar die social media en vooral de impact op onze jongeren?
Ik kijk daarnaar enerzijds vanuit de verslaving. Ik denk dat veel van ons, moeten eerlijk zijn, we zijn Klopt. verslaafd aan Ja. die schermen. Jij zelf ook? Ja, tuurlijk. Ons en onze kinderen. Hè? En Ja? Ons en onze kinderen. Ja, Ja, we, maar we het is- kijken niet enkel naar de Nee, kinderen nee, nee, vandaag. Hè? absoluut. Dus het zijn verslavingsmachines dat we gebouwd hebben, maar ik kijk er ook naar met heel veel enthousiasme en nieuwsgierigheid. Want wat ik interessant vind aan die nieuwe platformen, zoals TikTok, is dat elke gebruiker ook een maker is. En dus dat de rollen veranderd zijn. En dus eigenlijk het traditionele broadcastmodel, wij maken media en jullie kunnen daar naar luisteren of kijken, dat is voor de jongeren iets vreemd. Ja. Op TikTok ben je altijd een maker en je hebt daar een suite aan software tools die het uitermate eenvoudig gemaakt om verbluffende video's te maken, waarbij je als professional soms uren of dagen nodig hebt en heel Om het te dure doen, middelen ja. ook. Ja. Dat kan nu allemaal heel automatisch. Het is echt gek wat ze kunnen Het is maken. gek, toch? maar tegelijkertijd zijn ze ook de hele tijd in concurrentie met de beste TikToker ter wereld. Ja. Dus het pretendeert zich als een soort agoria waar iedereen gelijk is, maar het is eigenlijk een heel scherpe arena waar er gevochten wordt om de aandacht. Ja, En je uiteindelijk- bent dus in strijd met de beste TikToker, met de beste YouTuber. Ja. En Maar het je is dus zegt een het. heel competitieve wereld. Het is zoals elke technologie trouwens, is het iets waar heel veel opportuniteiten in zitten, waar ik heel enthousiast van word, maar waar we ook heel echt over moeten praten als een maatschappij. En iedereen moet daar zijn rol in nemen, ook de bedrijfswereld, om te zorgen dat het een warme plek is. Een plek Ja. is voor mensen en niet enkel voor bedrijven. Klopt. Ja, je sprak net over TikTok. Anne, zit jij op TikTok? Ik zit niet op TikTok. Ik ook niet. Wie zit hier allemaal op TikTok? Ja. Toch een aantal mensen. Jullie zitten ook op TikTok. Oké, is Ja. Facebook dan passé? Facebook, moeilijk verhaal. Facebook is een gigant die zomaar niet passé zal zijn. Hè. Die Nee. zeker nog een tijd zal blijven bestaan ook. Maar uiteraard komen er altijd maar nieuwe dingen. Hè. TikTok is niet waar iedereen het over heeft, maar er zijn veel andere apps. BeReal, hè. Ik weet niet of je op BeReal zit bijvoorbeeld. Oei, nee. BeReal is een app waar je foto's moet nemen nu in het moment. Ja. En die neemt een foto van wat voor jou is en neemt ook een selfie tegelijkertijd. En als je foto's van andere mensen wil zien, moet je eerst je eigen foto posten. Ik bedoel maar, het evolueert constant. En TikTok is nu gewoon de grote new kid on the block. Ja. Facebook is niet gedaan, zeker niet. Nee. Ik denk wel dat Facebook passé is als een sociaal medium. Ja, toch? Ik denk dat iedereen ondertussen wel beseft dat het eigenlijk een webshop is. Dat zich voordoet Dat er als- marketing achter zit, dat bedoel er je dan? Hè? niets anders meer is dan dat. Ja. En Ja. het doet zich voor als iets sociaal, maar eigenlijk heb ik niet meer het gevoel dat ze nog pretenderen dat dat belangrijk is voor hen. Zitten Ja. jullie Ook nog op Instagram. Facebook trouwens? Ik zit nog op Facebook, ja, werkgerelateerd. Ik heb Ja. dan een thriving community via Facebook groepen. Hè. Ik probeer dan naar Discord te brengen, hè, omdat dat een leukere plek is om te discussiëren met mensen. Maar Facebook groepen, de realiteit is nu eenmaal dat heel veel mensen gewoon op Facebook zitten. Dus je Ja, kan klopt. ze daar het beste bereiken. Als we nu spreken, want we hebben het nu over jongeren gehad, maar als we spreken over bedrijven, moeten die ook allemaal richting TikTok? Ja, ik denk dat het zeker heel slim is om dat te Echt? doen. Ja, met mijn bureau begeleiden wij ontzettend veel bedrijven op TikTok. Waarom? Omdat ze die generatie willen bereiken ook. Hè. En ze zitten niet meer op Facebook en ze moeten wel op TikTok aanwezig zijn. Ja. Ja. Maar wat ze dan niet moeten doen, denk ik, is daar boodschappen die elders al verteld zijn, herverpakken voor TikTok. Ik denk dat je dan TikTok moet zien als een entertainmentplatform. Dat Ja. is entertainment, dat is televisie. Maar Dat is heel creatief. Ja, klopt. Maar dat is met elk platform. Hè. Je moet, als je Dat content is gaat waar. maken, moet je een beetje op het platform richten wat daar het beste werkt. En je moet vooral niet de jongeren proberen na te doen. Ik denk dat je daar je eigen verhaal moet proberen te ja. vinden. En er zijn veel bedrijven die dat met succes doen. Oké, ik heb vooral gehoord dat TikTok dus niet alleen voor de jongeren is, Nee, ook voor nee, ons. Dat is Anne. juist. Maar ik heb er wel een vraag over, want TikTok is natuurlijk Chinees. En we weten dat er vanuit de datawetgeving en hoe er met data omgegaan wordt, dat er toch ook wel wat bekommernissen zijn dat al onze kinderen, al onze jongeren op TikTok zijn en dat je toch zoveel gegevens en veel data geeft Ja. aan een mogenheid die er misschien toch andere zaken mee gaat doen dan dat we wensen. Hoe kijken jullie daar dan eigenlijk naartoe? Dat is een vraagstuk waar ik mij niet mee bezighoud. Maar ik weet dat ik ben meer van de content, hè, van wat erop gepost wordt. Ik weet dat dat dingen zijn die leven. En er zijn heel wat landen. Hè. Amerika probeert het aan banden te leggen. Ja. Italië probeert het aan banden te leggen. En
Ik denk terecht dat ze dat moeten onderzoeken. Ik denk dat we al vrij ver gevorderd zijn om dat nog terug te schroeven. Maar ze moeten dat gewoon... ik denk dat dat iemand anders zijn taak is dan eerder overheid om daar te gaan kijken wat daar de gevolgen zijn en hoe ze dat kunnen aanpakken. Ja. Maar je hebt wel gelijk, want ik denk dat er sowieso veel meer digitale geletterdheid nodig is, zodat wij als burger allemaal wakkerder worden over deze problemen. Ja. De reden om te investeren in STEM of STEAM is niet dat iedereen een topingenieur wordt, net zoals dat we nu mensen leren schrijven om allemaal lazy spit te worden. Zo werkt het niet. Je moet er gewoon wel begrijpen hoe het digitale werkt. Dus we moeten veel meer bewust zijn over dat digitale en die data. Maar anderzijds, vandaag worden er wetsvoorstellen geschreven in de commissies vanuit de regering in een Google Doc. Dan stel ik me ook de vraag, zullen we daar niet beginnen en daar een veilig systeem voor bouwen? Goed En dan vraag ik punt. waarom gebruik je Teams? Ja, Google Docs is toch makkelijker? Ja. Dat is wel echt gemakkelijk. Hè? Het is, Google is wel Docs waar, ja, Google maar- Docs is het grootste collaboratietool in de wereld. De meeste verandering ever komt van Google Docs, volgens mij. Wauw. Maar we zijn daar niet consequent in. Dus we moeten daar gewoon veel consequenter in worden, Ja. denk ik. Oké, ja, duidelijk een geweldig topic om nog op verder te gaan. Ik verwacht ook een grote opstand als ze TikTok gaan lamleggen. De jeugd zal revolteren. Ja, dat denk ik ook wel. Goed, ja, het is duidelijk dat ons leven steeds meer digitaal ingericht wordt. En vandaag zijn we het gewoon om te betalen voor online diensten zoals Spotify, Netflix, maar het gaat verder dan dat. Kijk maar eens naar volgende reportage. Joon is een digitaal energieplatform dat ervoor zorgt dat mensen niet te veel betalen voor hun energiefactuur. En wij hebben diensten en oplossingen op 3 pijlers eigenlijk. Wij zorgen voor het laagste tarief op elk moment, geven inzicht in het verbruik en geven ook advies rond de beste energieinvesteringen voor uw woning. Dus het idee van Joon is ontstaan een 5-tal jaar geleden. Waren wij van mening dat er wel mogelijkheden moesten zijn om digitale diensten te bouwen die de mensen helpen om hun energiefactuur te verlagen. Joon heeft onder andere subscription-based diensten, bijvoorbeeld om uw energiefactuur altijd op het laagste tarief te houden. Maar daarnaast bieden wij ook een oplossing om inzicht te krijgen in uw verbruik en op basis daarvan de ideale energie-investeringsmix voor uw woning te gaan adviseren. En verder bieden wij eigenlijk onze oplossingen ook aan via derde partijen, via integraties van platformen of apps van andere bedrijven, zodat zij ook hun klanten kunnen helpen om de energiefactuur onder controle te krijgen. De energiemarkt is een zeer complexe markt vandaag al. Op de lange termijn wordt het alleen maar complexer en ingewikkelder voor de eindgebruikers. Die complexe keuze en veelheid aan oplossingen, daar kan de consument bijna zijn weg niet meer in vinden. Als doel hebben wij bij Joon eigenlijk om de energietransitie naar betaalbare en groenere energie te gaan versnellen. En dat willen wij doen door iedereen mee aan boord te krijgen. Door echt naast de klant, naast de consument te gaan staan, aan zijn kant van het spectrum, zeg maar, en hem te helpen om de allerbeste keuzes te maken. En zo hebben we eigenlijk ook een positieve maatschappelijke impact, enerzijds op de betaalbaarheid en op budget, huishoudelijk budget van klanten eigenlijk, en anderzijds in één moeite door op het klimaat door de juiste groene oplossingen te kiezen. Ja, Hannes, op regelmatige basis dus betalen voor een online dienst. Zeg maar, ja, die subscription economy, dat is iets dat op volle toeren draait. Gaat dat ook richting sociale media gaan, denk je? OnlyFans, ik weet niet of je dat kent. Ja, Dat is ja. ook subscription-based. Van horen zeggen. Er zijn ook creators die hun content betalend aanbieden, zoals OnlyFans, maar ook Instagram heeft nu die functie, TikTok begint die functie te installeren. Dus Ja. absoluut, dat is iets wat heel aanwezig is. Maar ik weet niet hoe ik al die subscriptions ga blijven betalen, want ik heb er nu Ja, al een toch stuk of veel. 25. 25? Niet op OnlyFans. Nee. Nee. Ja, tuurlijk. Zeg, 50 vrienden. ja. Ik ben wel benieuwd, ja, het woord influencer, ik vind het zo'n speciaal woord. Hoe belangrijk zijn die, of niet belangrijk zijn die geworden? Vertel Waanzinnig eens. belangrijk. In de realiteit, dus, wij werken voor heel veel bedrijven en ik denk in 80% van de gevallen van de campagnes dat wij voeren, zijn influencers betrokken tegenwoordig. Het werkt dus echt wel. Het werkt en ook, het is gewoon zo...
de jongeren nu en de mensen die we moeten bereiken zijn gewoon, en zelfs de ouderen, hè, zijn heel versnipperd met hun aandacht. Hè. Je kijkt naar Netflix, je kijkt naar kabeltelevisie, je kijkt naar YouTube, je kijkt naar Instagram. En het is onmogelijk om die mensen allemaal samen te bereiken. Dus je moet daar andere manieren gaan vinden om die te bereiken. En influencers zijn één van die dingen waar je dat mee kan doen. Ja. Maar het is ook al zo oud als de straat. Hè. Koen Wouter is ook een influencer. Eigenlijk wel, ja. Een offline influencer. Nu waarschijnlijk een off- en online. Ik heb hem ooit, ik heb nog bij The Voice gewerkt en ik had hem gezegd, je moet op Instagram. Ik had dat aangemaakt voor hem. Hij wou er niet op. Hij weigerde dat. Hij wilde dat niet, maar ondertussen heeft hij dat geadopteerd, zijn Instagram, en draait dat heel goed, zijn Instagram. Ja, ik heb dat ook heel lang geweigerd. En op een gegeven moment dan zwicht je dus gewoon. Gaan wij dan toch ooit nog op TikTok belanden? Ik denk het wel. Ik denk Echt? het wel. Alleen om te kijken wat daar gebeurt Gewoon en wie wat doet. Het is erg om te zeggen, maar dan is TikTok dood. Ligt niet aan jullie, hè? Nee, dat ligt niet aan Facebook jullie, maar dood dat is. is, Ja, dat is wat gebeurt. Dat gebeurt met de social de networks. shift. Ja. Elk social network heeft een moment waarop ze te mainstream zijn geworden en dat de jongeren zeggen, dag. Ja. En zo schuift het altijd Ja, op. En inderdaad. wordt er van alles uitgevonden, iedere keer Ja. opnieuw ook. Ja. Maar we hadden het over influencers en het gaat nog veel verder. Hè. Er zijn tegenwoordig ook al virtuele influencers, dus mensen die niet bestaan, avatars, die ook al een tijdje bestaan. Je hebt Lil Miquela, dat is een influencer uit Amerika, die heeft miljoenen volgers, maar ze bestaan niet echt. Zij doet samenwerking met merken, maar ze bestaan niet erg. Ze heeft mensen die met haar meevoelen als zij zich niet goed voelt, maar ze bestaat niet Ze echt. bestaat niet, Nee. wauw. Dat is echt een next step. Ze bestaat wel, hè? Als Voilà. avatar. Ja, Ja. maar dat is niet bijna als een semantisch mens. gesprek. Het is gewoon geprogrammeerd. Ja. Het is een uitvinding. Ja. Maar ze bestaat wel. Ja. Ze creëert waarde. Financiële waarde, emotionele waarde. Ja. Ja, het gaat zo ongelooflijk snel. Hè? En dan is content heel erg belangrijk. Misschien moeten we er eentje uitpikken, die veranderingen. DALL-E. Leg dat eens even uit. DALL-E is eigenlijk een artificiële intelligentiemachine. En de naam komt van Wall-E, die we kennen van de Wall-E. film. Wall-E. En DALL-E is al de artiest. DALL-E. DALL-E. Dus hebben we DALL-E. En wat dat doet, is eigenlijk, je geeft een prompt in, heet dat. Een term van, ik zou graag een gele astronaut zien op de planeet Venus terwijl hij aan het bloemschikken is. En dan geeft die artificiële intelligentie jouw resultaat een 10 seconden later en daar staat een perfecte foto, welke echt stijl je 10 ook wilt, seconden van jouw later? fantasie. Toch geen 10 seconden later. 10 seconden later, ja. Oké, Fredo, ziet dan de creatieve sector niet een beetje met een probleem als dit echt is? Ja, nee, geweldig. Of is het Kansen een liggen voor het opportuniteit? We moeten wel een paar gesprekken voeren over wat dan authentiek is en wat niet. Daar moeten we het True. even over hebben. Maar uiteindelijk, als metser honderden jaren geleden gebruikte je ook instrumenten om je ding gedaan te krijgen. We zijn altijd in relatie tot onze machines, tot onze instrumenten. Nu worden die machines een soort superpowers die ons de mogelijkheid Ja. geven om geweldige dingen te maken op korte tijd. Dat is De waar. vraag is, nog meer dan ooit, wat is dan van waarde om onze aandacht en onze tijd aan te besteden? En DALL-E is daar een interessant instrument in. Ik ken een architect die daarmee ontwerpt. Echt? Ja, Oké. onze pitchpresentaties, als wij een idee hadden, dan kunnen wij dat nu vormgeven. Moeten we daar niet super lang tijd in steken, dan geven wij gewoon een prompt in. Voilà. Ja, ben ik heel benieuwd hoe jij dat ziet, Anne, als verantwoordelijke People and Brand en Corporate Affairs bij Telenet. Als je dit allemaal hoort, hoe zie jij die technologie bijdragen nu aan een modern HR-beleid? Ja, ik denk dat de HR-functie zichzelf moet heruitvinden, gebaseerd op data, op technologie. En dat is een heel grote transformatie. Ik ben zelf toevallig nu ingenieur op een HR-functie, dus ik combineer de twee. Maar als je ziet, er is op dit moment een war for talent. We kennen dat allemaal. En eigenlijk is talent aan het winnen. Dus de vraag is van hoe als bedrijf hou je je beste medewerkers bij jou? En dan moet je een uitdagende omgeving geven. Maar ook kijken naar hoe voelen die mensen zich. Zijn ze gelukkig op wat ze doen? En vroeger deden we dat allemaal met surveys. We gingen iedereen bevragen. Maar nu heb je zoveel data. Dus mensen met Teams werken, Microsoft Analytics. Er zijn heel veel mogelijkheden om te kijken. Ja, dit team bijvoorbeeld, spenderen die echt van 8 uur 's morgens tot 7 uur 's avonds een tijd in meetings. Dat zie je dan. Dan denk je, daar is misschien iets aan de hand. Of hebben mensen effectief ook tijd om rustig te werken. Dus je kan data gebruiken, je kan technologie. U sprak van artificiële intelligentie.
Wij doen vandaag een test met artificiële intelligentie om te kijken, onze medewerkers die vandaag bijvoorbeeld in onze data scientists, die hebben een bepaald aantal competenties. Maar wat gaan ze in 3 jaar nodig hebben? Hoe moeten die competenties evolueren? En hoe kunnen we hun dan een individueel leerpad aanbieden dat ze van hier naar daar geraken? Want het is dat we gaan nodig hebben binnen 3 jaar. En wat AI doet, is er is zoveel data beschikbaar op het internet. Scraping van LinkedIn, cv's, jobsites, studies, die u die informatie geeft als bedrijf. En daar kan je dan eigenlijk mee aan de slag. Dus ik denk dat er heel veel mogelijkheden zijn, maar ik denk dat het een enorme verandering is voor de HR-functie en voor de HR-teams om echt datagedreven, digitaal, artificiële intelligentie, chatbots, voor al de vragen die je krijgt in de administratie. Een chatbot kan heel veel oplossen. Kan dus, helpen, ja, het is echt wel een heel grote verandering waar dit thema over Wat je gaat. zegt, Anne, vind ik een heel schone nuance. Veel van de jongeren komen uit een heel competitieve wereld. Ja. Ook de bedrijven, de start-ups zitten in een heel competitieve wereld. Terwijl er juist een honger is naar te kijken van hoe kunnen we jullie competenties helpen ontwikkelen. Hoe kunnen we jullie daarin begeleiden. Ja. Kunnen we jullie een groeitraject aanbieden. Want er is weinig hoop voor die jongsten onder ons. Er is eigenlijk een vrij donkere toekomst dat wordt geschetst voor hen. En dus het aanbieden van persoonlijke zingeving bijna, competenties. Absoluut. We gaan u helpen groeien om een leukere collega, vader, vriend, whatever te worden. Ja. En dat toont ook... Daar kan technologie in helpen. Daar kan technologie enorm in helpen. En je ziet ook, als je onderzoek doet, Generation Z, we hebben het er al over gehad, de jongeren, wat zoeken zij? Eigenlijk minder dan andere segmenten, want ook in HR moeten we in segmenten gaan denken en in personas. Zij zoeken veel minder dan anderen salaris. Salaris is belangrijk, het is altijd belangrijk. Maar het gaat om zingeving, voor wat type bedrijf werk ik. Het gaat om flexibiliteit en het gaat om leren. 1 op 2 mensen die een bedrijf verlaten, is het omdat ze niet voldoende leerervaringen hebben. En in plaats van een eenheidsworst, dat zijn al onze programma's, kies nu maar, kan je eigenlijk via data, via digital journeys, via AI, gepersonaliseerde trajecten aanbieden. Dus ik denk dat we voor een gigantische transformatie staan in people. En ik denk veel van de technologieën waar jullie over spreken, kunnen echt ook een meerwaarde voor een bedrijf zijn en voor een HR-functie. En dan hopen dat wij niet China zijn en dat wij de ethische kwesties... In Europa denk ik dat we daar sterk op gereguleerd worden, dat we heel veel dingen... Want dat geeft ook, AI geeft ook veel inzicht in mensen die we soms zelf niet zien. Hè? Dat een AI eerder ziet. Het is behavioral data, zoals we noemen. Hoe gedraagt iemand zich? Maar het kan ook een reflectie zijn van... Weet je dat jij eigenlijk nooit een lunchpauze neemt? We denken dat dat voor je well-being misschien niet zo goed is. Dus je kan daarmee aan de slag gaan, maar het is nog een groot traject dat afgelegd moet worden. Ja, maar de mogelijkheden zijn wel legio. De mogelijkheden dat is zijn wel, heel groot. Ja. fijn, Ja. We hebben daar straks ook al eventjes gepraat over hybride werken. Ja. Maar welke uitdagingen en voordelen heeft dat eigenlijk, dat hybride werken? Daar is al heel veel over gezegd natuurlijk. En ik denk hybride werken... Eigenlijk gaat het erom van als je kijkt naar je personeelspopulatie, heb je heel veel verschillende types. Je hebt mensen die introvert zijn, je hebt mensen die graag echt gefocust kunnen werken, je hebt mensen die graag meetings hebben en doen. En voor mij is hybride werken is het verplaatsen in de omgeving van je werknemers en zeggen welke omgeving moet ik creëren dat zij optimaal kunnen functioneren. En sommige mensen werken beter thuis. En we hebben daar al de tools en de technologie voor. Klopt. Maar je wilt ook wel dat die sociale cohesie er toch een beetje is. Dus wij vragen een mix. Wij vragen dat mensen 40% van hun tijd naar het kantoor komen per kwartaal. Ze mogen 100% komen. En we richten ook onze kantoorruimtes daarop in met technologie zodanig dat mensen hybride kunnen meeten. Maar ook met heel veel vergaderruimtes, maar ook met een bibliotheek. Ja. Waar mensen stil kunnen werken als ze zeggen ik moet iets doen. Dus voor mij is hybride... Ik vind dat corona daar heel veel goeds gebracht heeft. Want ik denk dat we daar een heel grote stap gemaakt hebben. Maar ik denk het allerbelangrijkste als bedrijf lukt dat alleen maar als je heel veel vertrouwen aan je mensen geeft. Als je een controlerende leider bent, is het heel moeilijk. Omdat mensen zeggen, van, ze is niet op kantoor, ze is niet bezig. Hè. Ja. Ik weet het. Hè. Dat vertrouwen is ontzettend Dat vertrouwen en die belangrijk. cultuur van het bedrijf is daar heel belangrijk in. Maar opnieuw, dat is iets dat technologie mogelijk gemaakt heeft. Helemaal. Met Teams, met andere, ook meetings online. En ik denk dat dat ook een evolutie is die we gaan zien. En dat je in plaats van via Teams binnen te bellen, dat je een meeting hebt met je avatars en dat je samenkomt en dat er een presentatie komt.
Dat zijn ook mogelijkheden die technologie Ja. allemaal gaat kunnen bieden, denk ik. Oké, Dus- dankjewel Anne, Hannes, Vrede voor het inspirerende gesprek. Graag uw gedaan. applaus. Dankjewel. Jeff Staes, jij bent innovatie-expert en Isabel de Klerk, jij bent auteur en expert in hybride werken. We hebben het er net al eventjes over gehad. En met jullie twee gaan we eventjes dieper in op de gevolgen van digitalisering, zowel voor werkgever als werknemer. Welkom. Jeff, ik mag Jeff zeggen, hè? Graag. Graag. Ik ga met jou starten. Eventjes een algemene vraag. Want op het vlak van digitalisering lijken er wel zo twee kampen te ontstaan. Hè? Degenen die mee zijn en degenen die niet mee zijn. Hoe zie je dat? Ja, dat is eigenlijk al jaren bezig. Hè. Ik ben er nu 66, dus ik ben ook digitaal mee, denk ik, hoop Ja. ik. Maar eigenlijk, ik heb die hele digitalisatie zien geboren worden. Hè. Ik was in 82, programmeerde ik digitaal telefooncentrales. Het punt vandaag is dat eigenlijk, het gaat veel te traag. Dus als 66-jarige heb ik eigenlijk zoveel jaar in organisatieontwikkeling gezeten. En eigenlijk, de wereld past zich te traag aan de mogelijkheden. Veel te traag. In alle sectoren. Of dat nu automotive is, of gezondheid, of onderwijs. Er zit een traagheid in bedrijven. We dragen altijd rond de pot. Oké, dus het gaat niet snel genoeg voor jou. Nee, en dat zijn fouten in eigenlijk... Die komen nog eigenlijk toen we dan met mijnwerkers waren, denk ik. Maar het punt is eigenlijk... Als ik nu even een voorbeeld kan gebruiken... Ik refereer dikwijls aan dat de sprekende film. De Ja. stomme film, de sprekende film. Ja. Daar zijn mensen geweest met passie en talent die eigenlijk het mogelijk gemaakt hebben dat filmopnames konden gemaakt worden met sprekende acteurs. De stem lip-synchroon. En zou ik kunnen zeggen, eigenlijk ja, is het succes van de sprekende film de techniek geweest? Belangen aan niet. Ja. Het succes van de sprekende film is geweest gepassioneerde, talentrijke acteurs die graag spraken. Dat is zo. En dus wat heeft men in de filmindustrie gezien? Men heeft in de filmindustrie gezien, ja, we geven die mensen de kans. En daardoor is de sprekende filmsector. Maar dat heeft ook ervoor gezorgd dat heel veel stomme acteurs, die eigenlijk niet de passie en het talent hadden, er zijn uitgegaan en eigenlijk naar een ander beroep zijn moeten gaan. Dus wat zie ik eigenlijk vandaag de dag? Dat gebeurt in alle sectoren. Of dat je nu in onderwijs kijkt. Wij zitten eigenlijk in een sfeer waar dat we eigenlijk zeggen, maar met 400 stomme acteurs. We gaan die sturen naar een opleiding en we gaan die leren spreken. Maar dat weten toch allemaal dat je geen goede sprekende films maakt. En dus eigenlijk ons heel arbeidssysteem en werkgelegenheid is zodanig gemaakt dat de cultuur van de organisatie zodanig is dat je niet snel genoeg in- en uitstroom krijgt van de mensen met de juiste passie en talenten. Ja. Dus als ik zeg het gaat te traag, het gaat veel te traag. Ja, en als we dan spreken over recrutering van werknemers, we hebben het daarnet ook over retentie en zo gehad, is het diploma van heel groot belang? Vind je dat terecht? Ja, het diploma is eigenlijk een overgewaardeerd papiertje, hè, vandaag. Dat is eigenlijk, ja, ik bedoel, beeld je in dat je eigenlijk 16 jaar of zo naar school moet gaan en je moet de menukaart eten dat ze je presenteren. Ja. Ja, sorry, hè. Dan gaat het tegen de toegesting eten. Hè. Ja, je bent eigenlijk meer het dan punt- een papiertje. Het punt vandaag is eigenlijk... Ik snap niet dat onderwijs vandaag niet toelaat dat onze kinderen en kleinkinderen naar school kunnen gaan en voor die vakken waar dat ze passie en talent hebben, kunnen versnellen. Ja. En voor die vakken waar dat ze dat niet hebben, een ander vak kunnen kiezen. Dan misschien een chirurg die geen geschiedenis kent, maar die kan wel goed koken. Ja. En heel het onderwijssysteem is eigenlijk ook een slachtoffer van hetgeen dat ik daar straks zei. Dat is zo. Je zit met al die leerkrachten en we hebben niet de moed om te zeggen, we hebben hier een enorm palet van technologie, digitaal, en we hebben niet de moed om de leerkrachten met passie en talent de kans te geven om onderwijs disruptief te veranderen. We zitten vast in een systeem. Ja, je beseft het soms ook pas veel later, op latere leeftijd, dat je eigenlijk nog wel heel wat andere talenten hebt. Ja, Of je bij ontdekt mij was dat pas je vrij talenten. vroeg. Bij mij was Ah, dat bij mij vrij was dat zeer laat. Oké. Bij mij was dat vrij vroeg. Ik ben er zeker van dat jij heel veel talenten hebt. Isabel, een van jouw talenten is trouwens een boek schrijven blijkbaar, want jij hebt tijdens de pandemie een boek geschreven, Het hybride werken, een manifest. Sta je nog altijd achter die titel? Want ja, zo'n covid-periode, dan is je denken toch wel een beetje anders, denk ik. Hè? Wel, Ilse, mocht ik opnieuw een boek schrijven, dan zou dat woord hybride al zeker
niet meer in de titel staan. Wat wordt het dan wel? Dat ga ik zo dadelijk uitleggen. Maar eerst even een aanloopje nemen. Eigenlijk alle discussies over hybride werken die worden altijd gereduceerd eigenlijk tot 2 vragen. De eerste vraag is hoeveel dagen mogen mensen thuiswerken? Ja, En als ze dan thuiswerken, zijn ze dan wel even productief als op kantoor? Ja. En dus 2 weken geleden heeft de CEO van Microsoft daarnaar verwezen als de productivity paranoia. En nu, ik zeg niet dat productiviteit en thuiswerken geen interessante topics zijn, wel in tegendeel, maar ze moeten wel passen in een breder kader. En dus volgens mij hybride werken, en dan ga ik antwoorden op jouw vraag, dat gaat over flexibilisering. En flexibilisering dat past in een ruimer geheel, namelijk in een zoektocht naar werk dat eigenlijk goed is, naar duurzaam werk. De zoektocht, dat wil zeggen, we hebben de antwoorden nog niet. We zitten in een periode van transitie, van experimenteren. Dus je kan die dingen niet vastleggen in een rigide thuiswerkpolicy. Maar het gaat ook over duurzaam werk. Dat wil zeggen, wij moeten ervoor zorgen dat wij werk hebben zodanig dat mensen zo lang mogelijk en gepassioneerd mogelijk kunnen blijven werken. Met andere woorden, misschien moeten we hybride vergeten. Het gaat om gewoon over werk dat goed is. En werk hoort iets goeds te zijn. Het gaat over welvaart en welzijn. Dus ik pleit eigenlijk voor een bredere invulling van het woord hybride. En vooral een positieve invulling. En die ontbreekt nu bij vele organisaties. Ja. Dat is niet verbindend en medewerkers voelen dat. Ja. Met andere woorden, mocht ik een nieuw boek schrijven, en ik hoop dat te kunnen schrijven, dan zal het gaan over goed werk, over duurzaamheid, een langdurige relatie tussen ons en werk. Ja, want als we dan bijvoorbeeld ook even naar het technologische aspect gaan kijken, we zijn toch wel een beetje overstelpt geweest met die Zoom-calls en die conferenties. En het was videocalls, teammeetings. Ja, vind je dat een goede evolutie, Isabel? Ja. Ten eerste en vooral, ik vind technologie fantastisch. Trouwens, over social media. We moeten gewoon maar kijken naar onze kinderen om te zien wat de mogelijkheden zijn. Digitale tools hebben er ook voor gezorgd dat er 2 dingen losgekoppeld zijn van elkaar. Werk en een vaste plaats. Dus er is nu meer flexibilisering. Maar ik denk toch wel dat we een aantal stappen kunnen zetten in de richting van beter gebruik van technologie. En daar geef ik 2 voorbeelden. Gecontroleerder gebruik van technologie en rijker gebruik. Rijker. Ik begin bij het gecontroleerde. Wij zijn allemaal verslaafd. Ik zag daarnet mensen direct in de pauze gaan kijken naar een iPhone of een mobiele telefoon. We zijn allemaal verslaafd aan notificaties, aan snelle prikkels en aan chats. En het lijkt wel alsof wij uitverleerd zijn om echt aan kenniswerk te doen. Kenniswerk, ik zag jou daarnet voorbereiden, betekent even een aantal minuten toch, of langer dan 5 minuten, nadenken, focussen. Ja. En die focustijd is nodig voor betekenisvol kenniswerk. Dus betekenisvol kenniswerk verdraagt geen onderbrekingen, tenzij je ADHD'er bent, want dan heb je dat nodig. Dus wat wij nodig hebben is minder onderbrekingen. En dat wil zeggen meer focus en meer rust. Dat is 1. En ten tweede, wij gebruiken technologie nu vooral voor videocalls. Je hebt er net naar verwezen, hè, de Zoom fatigue. Ja. Maar eigenlijk de kracht van digitale tools zit hem net in het asynchroon gebruik, wil zeggen het niet gelijktijdig gebruik. Dat wil zeggen individueel. Ja. Je werkt individueel in een tool en toch blijf je verbonden met de anderen. 2 voorbeelden. Iedereen gebruikt Microsoft Teams alleen om een videocall te doen. Maar er zijn ook kanalen in Microsoft Teams waar je je kennis kan delen. Je denkt na, je schrijft dingen op, individueel, en toch ben je verbonden met de anderen. Of een tweede voorbeeld, je bereidt een meeting voor en je doet dat in OneNote. Je werkt individueel, je wordt niet gestoord en toch ben je verbonden met de anderen. Dus wat wij nood hebben is minder gelijktijdige samenwerking. Ja. En wat meer individueel werk, maar alles is natuurlijk niet het uiterste. Ik zeg altijd, the magic is in the mix. Dankjewel, Isabel. Dankjewel, Jeff. Ik kan niet voor onszelf opnemen. Ja, de toekomst van werk- en talentontwikkeling is volop in beweging. Meer daarover zometeen met onze bijzondere volgende gast, Nicole Millard. Eerst kijken we naar een reportage over een groot bedrijf dat volledig van op afstand werkt en de bedrijfscultuur daaraan aangepast heeft. Ik ben Dries, marketinglead bij Allen in België. We zijn een healthtech scale-up van origine Frans bedrijf. Sinds 2 jaar geleden gestart in België. We zijn vooral gekend omwille van wat we doen rond gezondheidszorg. We digitaliseren eigenlijk de gezondheidszorg. En 2, onze cultuur. We hebben een zeer atypische cultuur.
Alan wordt eigenlijk verkocht aan bedrijven vandaag. We vervangen de traditionele hospitalisatieverzekering met een pakket aan health benefits. Dus in die context spreken we ook met heel veel HR-managers. En we zien daar eigenlijk continu hetzelfde verhaal terugkomen. De druk op onze mensen wordt steeds groter. En we zien de laatste 10 jaar heel wat nieuwe wetenschap rond het effect van stress, slaap, voeding, beweging op uw cognitieve performance, motivatie, geluk en dus ook werkgeluk. Bij Alan leven we volgens onze eigen principes, dus proberen we die balans, dat werkgeluk ook zoveel mogelijk te brengen. We kijken niet naar input, we kijken naar output. Dus wij hoeven geen controle te hebben over hoe lang mensen op kantoor zijn of zo, daar kijken we niet naar. Ik zelf kom bijvoorbeeld terug van net 5 weken remote werk in Portugal, de zomer verlengen. Mensen kunnen dat gewoon kiezen, dat is geen probleem. We hebben een goed performance evaluatiesysteem. Onze doelen zijn helder, mensen weten waar ze naartoe moeten werken. En we focussen op die output, op resultaten. En mensen hebben ook veel meer voldoening. Hoe ik dit zie evolueren, is dat eigenlijk bedrijven bijna gaan moeten een hybride model, het zij extreem zoals Alan of niet, maar eigenlijk de keuze gaan moeten laten. Mensen zijn sinds 2 jaar gewoon veel meer gewoon aan thuiswerk. Daardoor zie ik eigenlijk een tweede effect naar boven komen, is dat bedrijven steeds meer naar een outputcultuur gaan moeten gaan. Om dat natuurlijk te kunnen gaan doen, gaan bedrijven veel sterker moeten worden in het duidelijk communiceren van wat is onze missie, wat zijn onze doelen, wat verwachten we van jullie. En de beste manier om te ontdekken of je iemand kan vertrouwen, is door hen gewoon te beginnen vertrouwen. Dus start daar voor bedrijven die hiermee willen starten. Op afstand werken, digitaal samenwerken en hybride werken staan centraal in deze aflevering van Inspire on Air. Benieuwd hoe onze volgende gasten daar tegenover staat. Haar expertise over de plaats van de mens in deze nieuwe wereld wordt alom gerespecteerd. Nicola Millard is Future of Work-experte bij de Britse operator BT. If you look at pure hybrid, you disconnect it from time. You disconnect it from place, and actually, ultimately, what you are left with is the work itself. So the ultimate question for hybrid is how does work work, and how do we make work better? Nicola, what major change did COVID bring with regards to communication and the way of working? I think it's kind of obvious that we had to start working in very different ways. I keep saying home working has been around for a long time. Actually, I think one of my first jobs in BT back in 1992. I was only 6 at the time, but that was about home working. So we worked people from home for a whole year. We did a proper experiment. We did it up in Inverness in Scotland. We called it the Inverness experiment, oddly enough. So we knew it worked, but although, a lot of people had been working from home prior to COVID, most of that was voluntary. And I think one of the big things that we saw during the pandemic was we were forced to look at very different ways. We absolutely had to change. And I always say innovation often comes out of the back of a crisis. So we had to completely rethink the ways that we work. But to do that, back in 1992, we literally had to dig people's front gardens up in order to get a big pipe into people's houses in order to do things like voice and data. I think had we had a pandemic in 1992, it would have been quite difficult. Different. Whereas now we have, I call it the holy trinity of technologies. We have cloud, we have collaboration, and we have connectivity. And that's a lot lower cost than having to dig people's gardens up. That's true. We technology was that infrastructure that helped. But that technology had been around for a long time. It took that crisis to really challenge the ways that we work. And I think one of the things that we learned was that work can very easily happen outside the 4 walls of an office. And now, of course, we can go back into those 4 walls. I think a lot of people are now questioning, why? Why should I be back? So I think one of the big questions we have to ask is, what's an office for? Because it does have some really profound uses, often about collaborating, communicating, creating community.
But to just go in to sit at a desk and do the things that I could do somewhere else, we probably don't necessarily Without want travelling. Well, and the commute. I don't think anyone has missed commuting, to be perfectly honest. So I don't think I think that yeah. there's that cost benefit that a lot of us are now doing around, is it worth the commute? What am I actually going to be doing in those four walls that makes the difference? But why doesn't it work for everyone? Well, I think if we look at the spectrum, everyone's different. That's the thing. So if we look at the spectrum of people that are sort of saying, in fact, we've just done some research on this. So we asked some global leaders, how do you want to work? And about 6% said permanently, they don't want to ever go into an office, so permanently from home. Okay. About 10% said they wanted to work, the other way around. And then everyone else was in between. But as Isabel said earlier, I don't think hybrid work is not a question of how many days should I be in the office. The analogy I use is my favorite hybrid, which is the Zedonk. Now, the Zedonk, it's a combination of a zebra and a donkey. It's a bit like a donkey with zebra socks. But it doesn't wake up every morning and have an existential crisis saying, am I a zebra today or am I a donkey? Any more than we should wake up and go, hang on, am I an office worker today or am I a home worker? Because actually the thing that matters is the work. So I think the first thing we need to think about is how do we make the work, as you said earlier. So let's fundamentally step back and say, well, who am I? What are my preferences? What am I doing? What task am I doing? What's my situation? How am I being led? How's my manager managing? And how do those tasks work better? And I think we need to step back and say, how do we make that work for people? Because it probably wasn't working that well for everybody, even prior to the pandemic. We need to look at productivity, whatever that means. That's a big debate. And then, of course, the planet. How do we make sure that we're kind to the planet as well? Good point, ja. Isabel, ik zie jou ik knikken. wou een vraag stellen. Hybride gaat inderdaad over het laten we zeggen, appelleren aan meer zelfbewustzijn van waar we werken, wat werk voor ons betekent, hoe dat we werken, hoe dat we waarde creëren. Dus meer zelfleiderschap en zelfbewustzijn. De vertaling gaat dus echt heel snel. Ja. Maar dan heb je bijvoorbeeld in België de overheid die zegt dat na 5 uur er deconnectie moet zijn. En ik ben blij dat je met je wenkbrauwen begint te fronsen. Dus we hebben enerzijds, we vragen zelfleiderschap, zelfbewustzijn. We vragen dat individuen nadenken, dat teams afspraken maken binnen in een kader van de organisatie. En dan heb je die regelgevende overheid. En daar zit toch wel een spanningsveld tussen. Is dat ook zo bij jullie in de UK? I mean, not quite so much. I think we probably get too obsessed with time. For a start, so that sort of fixed 9 to 5. But that was actually derived originally in the Industrial Revolution. Even the weekend is a relatively recent thing. We were giving people only one day off. The Sabbath, Sunday was off, and then Saturday became a trend. I believe actually in the UK it was largely dictated by people going to football, so they didn't turn up at work anyway. So they thought, well, let's give them a day off. So that Monday to Friday 9 to 5, I think, is starting to get very much questioned, and that is very much around how do we get the work to work better. Now, there are a lot of 4-day week experiments going on at the moment as well. But again, that's then obsessing about time. So I've got to do everything in 4 days instead of 5 days. Actually, again, if we want to make the work to work, we've got to define, well, what am I supposed to be doing and how am I going to be doing it? Rather than necessarily, and how much time is it going to take me? So I think always I call it the hammer to crack the nut when you have the kind of work weeks that are well defined. I think also to your point earlier, turning off is one of the problems. And that's one of the things that we certainly found during the pandemic, that some people felt that they were living at work and they couldn't find the off switch because there was no distinction between work life and home life. I'm a psychologist, and we've done a lot of work in the past about this. So how do we actually create those liminal spaces, that switch between I'm at home and I'm at work and then vice versa? And BT, we've been working from home for quite a long time. And actually, when we
the pandemic hit, I was not a home worker. I panicked. I did not know how to do it. So I asked a lot of my colleagues, how do you do this? And there were some really creative things that they would do to create that space. People that would commute out of their front door, walk around their house, into the back door, and then reverse at the end of the day. People that would wear their lanyard, their identity pass when they were working, they would take it off when they stopped working. So it's creating that kind of mental I am working, I am not working boundary that you would normally get if you were doing a normal commute. You were in the office. So I think there's lots of strategies that we can start to use to recreate those boundaries if we do suddenly feel that we are living at work. Is er in een uitstroom gekomen van managers en medewerkers nadat je eigenlijk naar 100% thuiswerk gegaan bent? I'm not aware of a mass leaving. We certainly haven't had the entire workforce change. Yes, there will be different managers from 1992. I think our experience, certainly we've just done some research, not just internally, but with some of our business clients on particularly managers and how the spotlight really started to focus on them as the pandemic hit. And the fact that, they were then having to manage fully remote teams, and they almost had to do that. It was a crash course, if you like, in managing remotely. And although we had found certainly in the past that we did need to train people to do that, because it's not necessarily a natural way of managing. Now, actually, when we interviewed a lot of managers at the very we were about a year into the pandemic, they were the ones that were most likely to say we'd like people back in the office, because actually it's somewhat easier to manage when you can see people and you can literally manage by walking around. But it's interesting, we interviewed the same managers 1 year later. And they had adapted. So they were very comfortable managing remote teams now. Their anxiety was hybrid, because now you're having to manage people that are split between, working remotely and working in an office. And there are lots of things, particularly around basic proximity biases. So, the fact that our primitive brains are brilliant, but our inner cave people tend to trust people we see on a very regular basis. So we need to make sure that the people that are in the office are not promoted more and don't get that pay rise simply because they are in the office, because then we just have presenteeism gone wild. And we know prior to the pandemic that was evident in a lot of companies. So there's a huge culture change required, to your point. Yeah, we do need to change the culture of managers. We need to make sure that they have the help and advice that they need, because actually it's good management, but it's much more complex than just managing people you see. Do you have a tip for our people at home and in the audience, just a tip to an advice in with regards to meetings and way of working, and especially how to motivate people? Well, let's start on meetings, because we're about to publish a paper on meetings. So the first thing is, every morning I did tend to wake up with an impending sense of Zoom. Obviously, other platforms are available, but Zoom just rhymes with everything. But the problem was that what we tended to do was, let's have a meetings. And then we've got, 30 to 60 minute chunks all the way through the day that we just fill up. Now, some people have suggested meetings are a substitute for work. Meetings make you look busy. So particularly when you've made that transition to remote, when you've got a full diary, you've got that satisfaction that I am doing lots of things. I'm working, The trouble is we didn't step back and go, should this actually be a meeting? So what we started to see was we were having a lot more meetings. Maybe those meetings were shorter, but they were back to back. So we got, as you said, video fatigue. Actually, I don't think it's video that was... There are certainly things in video that might make us tired, but actually it's more meeting fatigue than video fatigue. So I think, firstly questioning whether it should be a meeting, whether we could do this asynchronously. We're addicted to synchrony. Could we actually do this in another way? And then the complication is when we go to hybrid meetings. We've all had those, I'm sure, recently, and they are a complete nightmare. And the problem is proximity biases start to come in, because the people in the room who are typically not on the digital platform tend to look at and talk to and dominate, where the people in the digital spaces
there's no presence, so they get ignored. And it's quite interesting. At an extreme, what you end up with is 2 meetings, one in the room and then one in the digital space, which is largely conducted on chat, which of course the people in the room can't necessarily see because they're not on the platform. So I think the big tip on hybrid meetings is make them digital first. So actually everyone should be on the platform. The technologies are starting to get there, but I think one of the problems is the configuration of the meeting rooms are often wrong. Again, those cameras are usually right at the end of the room. Often the person speaking in the room is often with their back to the camera. That's even worse. So you get the back of their head all the time. And then you've got that tapering room of little tiny stick figures that then get shrunk to a postage stamp so you can't see anybody. You don't know who's in the room. You can't read body language. So we're starting to see a slightly different dynamic in the technology. Certainly, I think we learned that when everyone is remote, it's kind of an equalizing thing. Everyone's in their little celebrity square, as I like to call it. So we're getting technologies that can certainly do facial recognition and put everyone in a square. They can figure out who's talking. There are dangers in that. We had something called Crispgate the other day where someone was eating very noisy crisps in the room and kept getting so that wasn't so good, but the technologies are starting to get there. So yeah, I think we need to rethink that dynamic. Obviously, back to management, facilitation of those meetings are also incredibly important to get right. And oddly enough, we don't train facilitation very well into our managers. So I think there's a lot that we need to think about, ranging from should this be a meeting to how do we create a meeting where genuinely everybody can contribute. Or should it be an email sometimes? Or should it be an email? Yeah. Absolutely. Okay, technology-wise, what's the next game changer? Is it 5G, metaverse, VR, maybe? Nicola, you go first. Okay, well, metaverse has already been talked about. I think one of my frustrations with the metaverse is obviously you could have meetings, for example, in the metaverse. But oddly enough, those meeting spaces look like meeting rooms. Now, you can fly in the metaverse. Why would you create a room? Meeting room, That's so boring. So that's the first thing. We probably need to rethink the spaces that we interact with. Yes, we could do that. I don't get on very well with headsets, and you don't need a headset necessarily. I call VR vomity reality because I tend to throw up. So instantly, I'm not very good if you want a VR meeting. We need to make sure that those meetings are inclusive. Okay. So let's try and make sure that everybody, wherever they happen to be, if they're in the room, if they're at home, or somewhere in between, can get access to those meetings. But actually, the thing that excites me the most is the next generation of video, something called volumetric video. Partially it's because I'm a Star Wars fan, but at some point we may all be sitting around as holograms. I would like to stick Danish pastries on my ears, obviously, and go, help me, Obi-Wan Kenobi, you're my only hope. Now, this technology it's not there yet. It's very expensive. It is. But actually, because we adapted to video, I think actually volumetric video can give us body language. It can give us a much better sense of presence in a meeting. So I think that's what excites me most about potentially the future. Okay, Isabel. Ja, ik denk dat technologie zal die vreselijke hybride meetings, eigenlijk dat probleem zal opgelost worden. Ik denk op dit ogenblik dat hybride meetings gewoon vermeden moeten worden, omdat het nooit een goede experience is. En daarover kan je afspraken maken met het team. Je kan afspraken maken, bewust van hoeveel komen wij samen, wat is ons synchrone minimum, wat moet daarvan fysiek zijn. En je plant dat gewoon op voorhand en wat kan daarvan digitaal. Maar vermijd gewoon hybride meetings. Je moet eigenlijk een unified experience, ofwel allemaal fysiek ofwel allemaal digitaal, maar niet ertussenin. Maar de kern van het probleem is wat Nicola al zei. Wij gaan ervan uit dat vaak in meeting zitten dat je dan hard werkt, maar dat is niet zo. Dat is niet zo. Voor kenniswerkers betekent het ook andere dingen doen. En Stijn Baert zei onlangs nog in een interview in De Morgen, het is bezigheidstherapie en het is vooral ook uitstelgedrag. Ja. Ik geef workshops bij een grote bank en ik pleit voor focustijd om aan echt kenniswerk te kunnen doen, wat ook de toegevoegde waarde is van een manager. En dan zei ze, ja, dus wij hebben focustijd ingepland in de agenda.
maar die wordt niet gerespecteerd door de collega's. Ah nee, want je bent niet in een meeting, dus je bent niet aan het werken. Terwijl het net het omgekeerde is. Dus daar hebben we toch wel een hele eind te gaan. Dus de ultieme oplossing is ook minder meetings. En als er dan meetings zijn, dan moeten dat de verbindende momenten zijn. En een goede voorbereiding en een unified experience. En een goede focus. Jeff, nog even als laatste naar jou, die nieuwe ontwikkeling. Hoe zie jij dat? Ik ben wel een kritische mens geworden. Er is eigenlijk onderzoek vandaag de dag in organisaties waar dat eigenlijk, gezegd wordt dat eigenlijk 60 tot 70% van de medewerkers niet geëngageerd is. Dus niet betrokken is. Dat is niet alleen bij British Telecom, dat is eigenlijk overal. Dus als je vandaag ziet, 70 tot 80% van de mensen niet geëngageerd, die gaan naar het werk, die moeten hun werk doen. Dan zeggen we 5 uur, ik ben weg. En die denken meer aan het werk. Dat is 70-80%. Dat zijn mensen die eigenlijk daarvoor 5 dagen op kantoor waren. Maar eigenlijk alles zouden we kunnen gedaan hebben op 2 dagen. Ja. En dat is de realiteit. En dat is bij u juist hetzelfde. Dat is bij alle grote... Dus eigenlijk, dat vraagt een verandering van managementstijl. Daar heb je geen thuiswerk voor nodig. Dat is gewoon managers die de verkeerde mensen hebben. Nu, als je in die situatie zegt van nu moet iedereen thuiswerken, met die gegevens, dan zeg ik eigenlijk ja, er waren vroeger mensen die 5 dagen werken, die vandaag op 2 dagen gedaan krijgen en 3 dagen met een hond gaan wandelen. En de vraag is eigenlijk, hoe ga je ermee om met beloning en hoe ga je dat merken en hoe ga je dat rechtzetten? Ja, dus ik ben echt een believer van thuiswerk voor mensen die gepassioneerd zijn. Echt, maar niet voor iedereen. Niet voor iedereen, ja. Ik kijk even naar Nicola. Do you agree what Jeff says, or how do you see it? Again, it comes down to the work. So how do you define the work? How do you define the purpose in the work? How do you define what my purpose is in the work? And actually, I mean, there was a successful author that said he never worked more than 3 hours a day, but he was a successful author that wrote a lot of books. Is that a problem if you define the success as I actually deliver something? It will, as I said, we get too obsessed with time. We do. So I think one of the things that, again, the pandemic forced management to do especially was to say that we need to absolutely define purpose, because how do we know people are engaged? Well, we can't see them in the office anymore, so we must be able to have to define, what are you actually doing? What is your output? And how do you manage that output? And there is I think some people do struggle to work from home because they're not necessarily that self-motivated as well. And that's the reason why, again, the choice to go into an office to do what you need to do needs to be there. But I think a lot of this is around how do we define what work is and how do we create purpose and motivation in order to engage people in that work, wherever they are. It doesn't matter. Yeah. All right. Nicola, thank you so much for sharing all of your brilliant insights. Jeff, dikke merci. Isabel, hetzelfde. Geef ze nog eens een warm applaus, dames en heren. Ja. En kijk gerust even mee naar de volgende reportage, want ook die gaat over het creëren en geven van kansen, over het klaarmaken voor de toekomst. Met Ondernemers voor een Warm België inspireren we graag ondernemers om iets moois terug te doen voor de samenleving. En een van onze doelstellingen is om elk kind gelijke digitale kansen te bieden. Ons project Hardware, in samenwerking met Telenet, daar hebben we op vandaag meer dan 3700 laptops verdeeld aan kinderen, jongeren en bij uitbreiding gezinnen die het hardst nodig hebben. Dit ziet er nog een goede laptop uit. Hij heeft wat gebruikssporen, maar verder doet hij het nog goed. Die mag naar Hardware. Hopelijk krijgt hij een tweede leven. Dankjewel voor de laptop. We gaan er vast iemand blij mee kunnen maken die hem heel hard nodig heeft. Deze laptop ziet er goed uit. Nog even naar de schijf wissen, software plaatsen en dan is hij weer perfect bruikbaar. Yes, weer een nieuwe laptop. Super voor onze gezinnen. Echt wel, merci Hardware, merci. Wil je meer weten over hardware? Surf dan zeker eventjes naar de website. Zo, dit is het einde van een rijke en inspirerende Inspire on Air. Hoe spoken word artieste Hind El Jadid die info verwerkt heeft,
horen we nu meteen. En wat mij betreft, heel hartelijk bedankt dat je erbij was. Bye. Weer kijken we samen een stukje in de toekomst van dit digitale tijdperk. Luisteren naar meningen over hybride werk en de kampen die mede daardoor ontstaan. Hoe vegen we de bestaande twijfels van de baan? Welke social media gebruik je best om te adverteren en hoe dan dat online budget te beheren? Of hoe gebruik je de gepaste taal, het juiste kanaal, het meest pakkende verhaal om jouw doelgroep te bereiken? We vergelijken platformen zoals Facebook, Instagram, TikTok. Iedereen wil een stuk, iedereen wil een brok. Je hebt de makers, maar ook de kijkers. En maken al die dingen ons als samenleving eigenlijk wel rijker. Met 1 klik ben je overal. In Zooms, Teams of met je gezicht op een ander zijn Facebook-wall. Betalen we in crypto, contactloos of bewaren we contanten? Hoe snel passen bedrijven zich aan en wat dan met hun klanten? Een nieuwe tijd, een nieuwe omgeving, maar ook de bijhorende verslaving. Welke gevolgen brengt dit alles mee voor werkgever, werknemer, nood aan meer balans tussen werk en leven? Zullen we in de toekomst ons enkel onder elkaar begeven in een virtuele wereld? Onze kinderen zijn, zoals van alle tijden, de toekomst. Hoe moeten we hen voorbereiden en opleiden een nieuwe vorm van onderwijs? Houden juridische kaders bepaalde vooruitgang tegen? Hoe moeten we leren bewegen op de golven van het net? Werken in badjas, pyjama, maken een kantoor van ons bed? Bouwen we slimme steden en zorgen we zo voor meer nabijheid en connectiviteit? En verwelkomen we zo allemaal samen het aanbreken van een nieuwe tijd?